Esther Study. Spannend, hè? Amai. Wat een lekkere timing ook. Ja, timing zo heel schoon, relaxed, zo diep in een tijd. Zo heel mooi, niet te veel vibrato. Fijne stem, je klinkt keijong. Wat is uw naam? James Gillespie. En hoe oud bent u? Ik ben 60 jaar. Gillespie? Gillespie, yes. Bent u Engelstalig? Iersstalig. Iersstalig. Irish. Hey. Ik ben geboren in Schotland en mijn ouders waren al twee Ieren. Oh, wauw. En hoe kwam dat dan in België terecht? Ah, voetballen. Voetbal? Ah. Nee. Ja. Zijn jij een shotter geweest? Ik ben een shotter geweest. Ah. Bij Gent? Yes. Gillespie. Yeah. Dat kan niet. Je hebt nog in mijn boekje gestaan, jij, van Panini, de stickers. Oh. Helemaal. Fantastisch. Kei goeie zanger. Ik moet u eerlijk zeggen, dit is niet zo mijn stijl van muziek, maar ik ga voor de stemmen. En de stem zegt mij, jij bent een geweldige zanger. Jij bent een ongelooflijke, jij staat er ook. Het is gewoon bingo. Ik heb het gevoel, ik moest hiervoor draaien. Want, allee, en nu wil ik u natuurlijk binnen doen. Hè, maar... Amai. Dat was een fantastische performance. Ik vind deze genre wel de max. Ik vind dat echt, dat is opzwepend. En... Ja. En ik heb u natuurlijk niet lang zien staan, maar het kleine stukje dacht ik van, ik wil nog een couplet. Ja, dat was echt heel tof. Dank u wel. Ja, je ziet er ook heel goed uit zo. Ja. Nee, ik heb als laatste gedraaid omdat ik was aan het luisteren. Ja. En ik was er echt van aan het genieten, omdat je inderdaad, wat jij al zei, Helmut, die timing zat zo goed. Het was weg van ZZ Top. Ja. Het was jouw versie die je bracht. En dat vind ik tof. Je was niet helemaal de andere kant aan het uitgaan ermee, maar je bracht het gewoon zoals het moet zijn. Hoe lang zingt u al? Een jaar of 18. En waarom? Ja. Waarom ineens? Ik zat in een karaokebar, een stuk of 6 keer. En ik zat aan het toog met een colaatje. Cola. En jij dacht, dat kan ik beter. Ja. Ben je zeker dat cola was? Cola, ja. Mijn eerste alcohol was ik 42 jaar. O ja. Ah, ja, maar die mannen die moeten daarop getest worden en in een potteke pissen. En... Dat is zo, hè. Potteke pissen. Je moet daarvoor opletten. En dan ben je gewoon in één keer beginnen zingen. Na die karaoke. Ja, de baas moest zelf zingen. Ik was een beetje aan het meezingen aan het oog. Ah, ja. En hij geeft me de micro en ben zingen. Oh, why don't you sing? Ja. Dan ben ik gewoon... Allee, jongens. Fantastisch. Het zit in een klein hoekje, hè. Ja. Het zit hier ook in een klein hoekje. Ja, want hij heeft heel veel puts nodig. Hier zit een hoekje.
Dat je in de goal kunt shotten zo. Ja. Ik zou je dolgraag in mijn team willen, echt waar. Ik denk dat we u allemaal in ons team willen absoluut. Hebben. Absoluut. En ik heb ook, eerst gedraaid, hè. Ik heb eerst gedraaid. Help! Hè. Ja, het is dan nu de keuze. Als je rock wilt zingen, dan moet je bij de rocker komen, hè. En als je andere dingen wilt doen, mag je ook altijd naar mij komen. Want ja, maar dat gaat niet over zingen. Als je andere dingen wilt doen, kun je ook bij mij komen. Absoluut. Sorry voor de rest, maar ze zeiden tegen mij in 1980... eens een Buffalo, altijd een Buffalo. Yes! Bellen. Dat ben ik niet van u gehoord, dat is geweldig.